Hallo mensen, welkom bij een nieuwe video. Vandaag gaan we een video maken van GTA V. En we gaan weer missies doen van de agency. En er was een grote missie die ik wou doen, maar daar moet ik iemand voor hebben. Dus dat gaat nog niet. En ik wou eens kijken. We gaan nog allemaal op dit wapen kan doen. Oh, dat is nog altijd korting. Ik koop natuurlijk dan ook alles hier. Minigun kogels, RPG kogels, heb ik heel veel nodig. Sniper. Sniper heb ik eigenlijk niet nodig. Die kogels. Van een assault rifle denk ik wel heel veel. Oké. Why not, right? Smart. Ik koop dit allemaal, Effie. Ik weet niet waarom, maar ik verdien dat geld wel terug. Stay strong. Ik heb trouwens ooit van GTA dit pakje gekregen. Van iets te doen, maar ik weet niet precies meer wat. Je kunt het in ieder geval krijgen, het staat bij specials. Oh ja, ik moet natuurlijk een session maken. Waarom zat hij hier niet tussen? Dus de computer is maximaal. Ik moet een andere session. Session joinen. Maar ik kwam echt niet aan woorden. Dus ik join er rap in. Maar dit is trouwens echt handig, die wapenwinkel, want je hebt op alles voor altijd 5% korting. Dus gewoon altijd alles daar kopen. Alleen als je aan de andere kant van de map bent of zo. Dan is dat niet zo handig. Maar anders wel. Even laden. Welk van hier zou eigenlijk mijn huis zijn? Zou dat deze zijn? Nee, ik denk deze. Toch? I don't know. Daar is ook iemand als een gek. Okay, kan ik een Securo Surf maken? Ja, dat heeft mij 2 sessions geduurd. Want ik had hier eerder al opgenomen, maar toen moest ik een andere session joinen. En toen was ik al 8 minuten bezig, dus ik had die even gestopt. Oké. Up, stoel draaien en online. Computertje, wat heb ik hier allemaal? Ik krijg meestal van Rescue Operation. Dus die doe ik. Ik krijg 42.000. En ik kan een wapen proberen, die AK. AK-47. Everything okay? Als ik het juist uitspreek. Want die heb ik nog nooit geüpgraded. En sinds ik die heb gekocht. Bijna niet gebruikt eigenlijk. Ja, ik dacht ik moet het er ooit wel eens op gooien. Missie, hallo. Ah ja, dat duurt altijd echt wel langer. Oké. Rapel Canyon. Is dat er zelfs? Oh, en dat is handig. Tijdens een missie krijg ik een bounty op mij van 7000. Dat is ook altijd chill. Oh, mensen zijn echt missies aan het doen. 193 GP. Bij mij staat er nu 0. Ik heb nog geen enkele missie gedaan.
Als ik die op mijn grotere map, ja, tenminste middelmatige, dan ga ik naar beneden. Nee, dat is tussen die bergen, dat is onhandig. En ik ben nu mijn helikopter en ik moet tussen die bergen gaan landen. Waarschijnlijk. Maar mijn auto is ook nog niet op de helft, zijn waarschijnlijk. Tenminste, soms gaat de auto wel sneller dan een oppressor. En dan wil ik ze wel zeker laten. Hier aan de helikopter, denk ik. Ja, hier moet ik dus zijn. Hoe in de actual fuck ga ik hier landen? Ah, ik zie wel waar het is. Ah, dit is een goede landingsplek. Ik heb al lang niet meer mijn helikopter geland. Sinds dat ik het terug speel, heb ik niet meer geland. Oké. Alleen mijn helikopter kapot, maar... Ah ja, nieuw wapen. Shit, dat is hier niet. Is die auto hier naast mij niet zeldzaam? Kan, maar ik gebruik deze. Hier is iemand neergestort en in deze area moet hij zijn. Ik hoor gunshots. Dus die moet hier sowieso in de buurt zijn. Hier niet ergens? Nee. Maar ik zag hier toch een flare omhoog gaan. Dus ik denk dat die daar ook wel zal zijn. Shit, en die deur is eraf en die auto had ik nog nodig. Dan zit die aan de andere kant, toch? Zo, je moet het zeggen. Ik pak die andere auto. Met deze auto, die deur is kapot. Is natuurlijk wel makkelijk uitstappen en instappen. Maar ik heb ook nog niet met deze auto hier gereden. Oh, en die gaat sneller, ja. Ik zou zeggen dat hij hier beneden een beetje niet. Ja, die deur hier is ook al eraf. Ik pak straks wel een auto van hun als ik hem vind. Aha, hier is een auto. Dus hier zou er niet moeten zitten. Oké, nee, nu vraag ik me het wel echt af. Deze auto's staan hier niet normaal. Maar wat? Normaal vind ik zo dingen in no time, maar... Deze is dan op de berg. Oh, die is er hier schoten. Yep. Oké, ik ken jullie allemaal. Meneer, volg mij. Waar staat die auto hier? Mensen, willen jullie niet ook mee? Ik heb plaats voor vier.
Oh shit. De blind is shit, de blind is shit. Ga even de andere kant op hoor. Ga via de snelweg, want dan kan ik een busje afwijken. Dit is een dunne weg en dan kan ik zwaar word ik daar gewoon door die NPC's in 12 minuten. En ja, dat is klaar. Beter rijden in jou. Want als ze die achter mij rijden, dan komen ze door. Achter mij. De barrage ten aan gaan, gebeurt dat. En ja, dan zijn ze helemaal slukken. Het is altijd wel grappig eigenlijk. Alleen soms gaan ze dan heel slecht erin. Met de fucking gebruik. De auto's daar ging ik dan echt. En ik kan hier ook gewoon voor de rest rijden. Dan ziet er ook die andere met je mee. Natuurlijk moet ik deze aanrijden, anders ben ik echt niet blij. Dan doen we gewoon iets mis. Oh, ik dacht dat ze naar de agency moest. Ah, dat was niet weg. Wacht, is dat nog een miljoen mensen op de weg? Oh, dat zijn veel mensen. Ik heb dat nog nooit gezien. Hoeveel mensen op één plek? Al terug even, ja. Maar die helikopter zou ik het eigenlijk niet hebben kunnen halen, want ja, daar moet ik nog tussen. Over there. Oh, jullie zijn omgevallen. Ik ook. Als je mijn banden lek schiet, dan ga ik niet echt niet meer punt vinden. Nog stommer ben ik. Shit, die auto is nu al aan het roepen. Ik hoop dat jullie uit die bocht zien, dat jullie een lekker band. Dit ding gaat traag opeens. Jij let er af, hè. Ga je stilstaan. Goh, ik wil jou maar niet kliffen komen. Is die fucking shit again? Kut. Ja, had jij dat vroeger, man? Ik heb jou gered met jouw voetjes in. Aan de kant. Oh, niet terugkomen. Oh, die meneer die dacht ik heb je opzij en dan kom ik terug. Oh, kijk. Ik zou hier beter gewoon rechtdoor zijn gegaan, maar ja. Wat doe jij voor een zieke drift? Oh, ik heb jouw bandlek geschoten daarnet. Ja, wat is joh? Holy shit. Dat is zo grappig. Vooral die mensen op de snelweg, want daar gaat het zo hard. Die mensen hard gaan. Die hoeft precies hetzelfde als hem. Kom mee, mijn zo. Ik heb jou gered. Ik ben niet terug achtergelaten. Oh. Aan de kant. Die had er ook niet aan reden. Freaking shit. Oh!
stap in. Ja, die is altijd geen band meer. Oh, ik moet dan nog een andere auto pakken. Hier. Ik zie niet uitstappen. Yes. Het is zo lang, hè, voor één missie. Ook al zit ik even hard op rutsen, maar ja. Het is leuk om mensen een banden lekker te zien. Hè. Dat verschil ik echt al mijn kogels mee, maar... Ja, ga je niet met dom aan. Rijd dus niet tegen mij, want ik ben al dood. Ja. En dat verhoor ik. Botsingen. Why, joh. Voor je leven kan ik echt niet rijden met die auto's. En die auto's gewoon. Want... Nee, dat doet dat. Oh, joh. Kijk, die meneer, he, die mag dus meer kogels in zijn bord. Oké, ik zie die banden niet meer lekker. Kijk, hier is de ravage van mensen niet normaal. Oh nee. Ja, die met doodschoten zijn wel dood. Bijna politie zegt mij aan dat we zijn mee aanrijden. Wat gebeurt hier allemaal? De politie rijdt een andere aan. Oh, weet dat jij mij killt, hè? Ik kill jezelf. Ja, dat was niet de bedoeling. Eigenlijk wel. Ik ga ze hier op de weer echt voor. Heel wat politie. Vind je gek? Nee, zeg je niet. Hé, jij staat gewoon terug in. Oké, dacht dat gaat wel tellen. Jij bent serieus. Mijn hoedje is af en ik stapte toch... Oh. Oké, soms snap ik dit gewoon, hè. Ik stap uit. Ik ga terug, ik stap terug in en ik moet terug uitstappen. Ja, logica. Voilà, nu heb ik hier wel van gekregen. Nee, niet veel, maar ja. Ik wil nog eens één ding doen eigenlijk. Waar ga jij naar toe, mevrouw? Ik ben ook van de politie, ik ben undercover piraatagent. Ik ben de agent van de oceaan. Oh, ik taser jou, hè. Ik taser jou. Oh, ik ben dus... Oh, jij zit echt niet lief, man. Ik schoot niet op jou. Ik wou jou alleen taser en doden dan. Wacht, ik moet er even naar terug. Mevrouw, jij zit echt lief dan. Oh, wajo, die meneer is ook niet lief. Oké, dit wordt een actiefilm. Ik ben James Bond. Was. Oké, politieagent. Shit. Oep. Kom op, taser. Ja, meneer. Hier is mijn backup. Hier de politie, ik help jullie. Oh. Die is dood. Oké, nu moet ik hier af weg. Oké, ik heb een speler getaser. Ik ben nu helemaal trots op mijn eigen. Heel wat politie. Holy shit. Dat was gek. Oké, ik moet nog een speler taser. Dat is mijn job. Ik ben politieagent, terwijl ik de politie achter mij aan heb. Maar dan nog, ik ben de beste agent van de wereld. Kijk, ik help die man. Nu
gaat hij niet meer aangereden worden door op die auto. Dus dat trouwens dikker hier. Wat de fuck gebeurt hier? Wajo, die politieagent speelt ook goed drift. Hier staan veel mensen, ik ga hier allemaal aanrijden. Oh, dat is hier al. Ik heb een idee. Dit is plan 3000. Oké, niks zeggen mensen. Wajo, die schiet erop mee. Dat was echt de beste kill ever. Die denken nu wat als iemand tegen wat goed wel level vindt. Denkt hij daar nog niet veel van snappen, maar al nu gaan die waarschijnlijk denken, wauw joh, als die man tegen iemand rijdt, dan ga ik die blokken. Hey, politie, sorry, maar ik moest tegen jou lopen. Ik ben een man van de politie, hoe? Oh, sorry meneer, sorry. Niet boos worden op mij. Oké, nu gaat al die politie weg. Meneer, meneer, ontvoer mij. Hé, wat heb je deze man? Meneer! Laat me erbij. This is why you stretch before coming out. Laat me erbij, meneer. Oei. Ik heb iets gedaan per ongeluk. Sorry. Rennen. Dik parcours. Oké. Dikke skills. Nee! Oh, kut. Oké, dat moet ik nog eens doen. Oké. Meneer, nee, ik mag... Zet jij serieus? Wat de fuck doet deze auto? Politie! Meneer, je loopt bijna tegen mij, je weet dat toch? Hé, hey, daar is iemand. Ja, oké, die kan ik taseren. Die man gaat de tijd van zijn leven hebben op de grond. Nobody. Typisch. Mensen rijden mij aan omdat ik voor een auto spring. Oh, dit is mijn tijd. Ja, dit is mijn tijd om te shinen. Oh, meneer, je komt veel te dicht. Die man die glijdt van... Die man die glijdt. Wajo. En gewoon weer de teaser worden. Kijk, dit spoor. Oh nee, maar die man van de berg blijft meer als je mij aanbijt. Die volgt mij wel goed. Ik ben een vriend van jou. Jou die had het dat deze. Ah, kom maar het niet. Wow, die heeft een shotgun. Wow. Die is dood, oké, dat is... Wordt getaserd.
Ik snap nu die politie nog niet boos op me is, maar daar ben ik wel trots op. Als ik die auto niet pak. What the fuck? Hoi. Hey, jongen, politie stil die auto! Politie niet op mij letten. Die mensen rijden nu weg en ik ga vol gas op een rijden met deze auto. Maar ze hebben een snellere auto. Wow, joh, je bent die dan. Oké, ik moet hun wel inhalen. Oké, ze zijn. Dit geeft mij tijd. Ze zijn super hard gecrashed. Anders is het echt een sticky bomb verspilling. Oh, zijn vriend is weg. Oh, je redt je vriend dan. Let's go, missie compleet. Wajo. Die man is denk ik echt boos op mij. Die haat mij waarschijnlijk. Oké, waar is die? Please blijf. Die auto moet even blijven staan. Dan kan ik leuke dingen mee doen. Oké, gauw is die best. Ga als je best rijdt al vol gas weg. Maar ik ben sneller, hoop ik. Ik ga vol gas in rijden. Ja, en hij. Oké, blijf daar staan. Oh, ik had jou niet gezien, maar jij mij wel. Dan zou jij beter hebben gereden. Oké, ik heb een nieuwe target. Die twee roze bolletjes. Ik ga gewoon. Full gas in hun rijden. Oh nee, ze hebben een oppressor. Dat doe je toch niet, man. Daar ga ik al zeker op. Huppa! Kom eraan. Hier, man. Wajo, je dikke motor. Ja, die poort gaat niet open. Oh, wacht, meneer. Ga niet best. Ja, noem me maar idioot. Ik kan het niet schelen. Het is eigenlijk al zo, wacht ermee aan. En het leuke is dat ik daar heb overleefd. Ik moet die man met zijn motor aanrijden. Nee, heeft hij de motor gepakt voor niks. Wajo! Wat is je motor? Ik ga ze nu wegrijden. Ik ga er gewoon achter. Maar mijn auto werkt niet. Ik weet niet waarom. Ik heb niks gedaan met die auto. Wat doet die meneer? Ja. Wat de heck ben je? Ja, ik moet zeggen, hij is goed in Jukes. Nee! Dat was zo close. Nee, je zat nog. Wacht, kom hier, meneer. Oké, wacht, ik pak even die andere auto. Als ik deze auto kan pakken, dan ben ik zo blij. Oké, hier is mijn auto. Oké, die mensen worden dus boos als ik hun opblaas. Dat is niet echt leuk, maar... Oké, ik heb iemand nieuwe, die man zit in de klerenwinkel, dat is perfect. Geef mij uw auto. Meneer of vrouw? Ja, vrouw, die maakt mij nog altijd uit. Er zit iemand in de klerenwinkel, dat is mijn moment. Okay, misschien heb ik een missie, maar... Die man zit in de klerenwinkel.
Ja. Zit jij daar? Wat zit jij daarin of? Ja. Ik moet snel doen. Ik moet snel zijn. Snel. Ja, hij kan hier sowieso niet meer uit. Hallo, ben jij uit de winkel? Oké, ik moet wachten tot hij uit die winkel wil. Maar ik doe die winkel even dicht. Hoe de fuck is die mevrouw nog niet weg? Hallo? Mevrouw. Je zit nog in creatief, denk ik. Wie de frik schiet er op mij? Nou, dat is die guard. Can I be of service? I take it this isn't purely a social call. Of course not. You're in trouble and you need my help. No problem. No, this is rude. Are you? Okay. Fuck no. Okay. Oh. Well, level is the mom. Jojo. Maar level 3, dit is zo zielig. Maar toch doe ik het. Jojo weet hoe hij moet leven. Hij hoort mij niet, maar ik vraag dat gewoon. Kom mij alsjeblieft niet killen, je ziet niks. Oh. Oké, dit is zielig. Ik ga deze auto even pakken. En ik buig die andere auto er gewoon in. Ik weet dat je auto misschien heel mooi vindt, hè. Het is eigenlijk niet zo leuk om te doen. De mensen vaststoppen in die winkel. Sorry hè, meneer, maar dit is grappig. Oké, die auto gaat steeds maar verder in de winkel. Hoe verder in de winkel, hoe beter. En nu de brandweer even bellen, want dat vindt hij zeker niet leuk. 911. Of de ambulance, ja, misschien. Nee, de brandweer. Hello, this is 911. What emergency service do you require? Okay, thank you. The fire department are en route to your location. En dan maak ik hier gewoon een super. En dan maak ik gewoon een klein brandje bij die auto. Gewoon zo. Dat is alles niet te veel, niet te weinig. Nou, ik wou zijn auto er in de buurt. Ik had niet verwacht dat die auto in brand ging. Had die auto af? Had die auto brand? Shit, hoe kan hij eruit? Wow.
Oké, fire department, we hebben jou nodig. Dringend, er staat een auto in brand. Hey, nee. Hey there. What can I help you with? Waarom helpt jullie? Call back when your brain has started working. Oei. We hebben een boze. Jojo, rustig. Als hij antwoordt, is het echt super goed. Wacht, is die vrij? Wacht, hè. Oh nee, Sangyo is hier. Hier, Jojo, mij niet killen, hè. Ik heb jou gered. Ik weet het is leuk, Jojo. Ga eens hier binnen, Jojo. Hey baby, what took you so long to call? You gonna go out next week? You already know how my work schedule is. You take your work. Ga maar binnen, Jojo. Dat is leuk. I gotta go. When I get home, be naked. That's about right. Ik denk dat hij weet wat hij is. Oh nee, ik wil mee. Ja. Jojo, wat doe je allemaal? Jojo, kijk, hè. Ja, stop. Kom, Jojo. Ik ga iets doen met hem. Fuck! Oeps. Kun je niet in deze winkel? Jojo, wat ga je doen? Jojo, wat? Nee, dat lukt niet, Jojo. Ik ga mijn dikke stunt laten zien, niet normaal. Dus Jojo, je hoort mij niet, maar ook al praat ik wel tegen. Maar het gewoon zo. En dan vlieg je. Oh, waarom is het zo leuk? Kom mee, Jojo, te spelen. Jojo, wat ga je nu doen? Oh, dit is zo leuk. Oh. Jojo, wacht, Jojo. Jojo, wacht, ik wil een sticky bom. Een proximity mine op zijn bumper leggen. En dat ding gaat snel, deze motor is traag. Oh, dat is vriendelijk. Maar, Jojo, je zit toch wel goed in rijden, zijn, hè? Als die proximity mine er al op hangt, wat jij niet doet. Oh, Jojo. Wat wil je allemaal?
Waar is die erop, ik denk het. That was the... Sorry, zeg ik gewoon. Ik weet dat dat sarcastisch is waarschijnlijk. Maar ja. Is het jojo? Hier, pak die motor. Jojo, wat je laat me achter. Je schiet op mij, dat is niet de bedoeling. Hé, jojo! Oh, waarom wordt die man mij killen? Oké, maar mensen, dit was dan de video van vandaag. Dus tot de volgende keer.